Welkom bij Doebeleven. In Doebeleven volgen we studenten van Waardenlibben er totaal oors uitziet dan van andere studenten. Naast hun studie had ze ook nog een oorlibben. Hier ben we bij Melanie. Na een lange dag school ga ik mijn kleine meid weer ophalen bij mijn ouders. Heeft het vast leuk gehad bij opa en oma. Maar nu neem ik haar weer lekker mee naar huis. Nee, hier. Wat is je clip? Wat is je clip? Maar dan moet je mij even knippen hier. Ik heb het verteld op een beetje een manier omdat ik het niet echt rechtstreeks durfde te vertellen. Ik heb een foto van de echo laten maken en die heb ik eigenlijk als het ware in mijn moeder haar handen gedrukt. Mijn moeder was meteen echt helemaal heel vrolijk. En toen kwam mijn vader beneden en mijn vader was zelf ook 21 toen hij mij kreeg. En die heeft altijd tegen mij gezegd: Mel, laat de geschiedenis zich niet herhalen, want je moet nog zoveel uit het leven halen. Maar hij vond het wel heel mooi hoor. Het was niet van dat hij begon te huilen omdat hij het verschrikkelijk vond. En eigenlijk zei hij daarna direct: je gaat wel je school afmaken. Ja, ik heb een week op intensive care gelegen. Hartklachten. En ik hoorde in één keer een kreet van vreugde van Marianne. En toen dacht ik: wat is er aan de hand? En toen kwam ik beneden en toen zei ik van: ja, ik hoorde mama. En dan ben je echt wel zo van, laat zo zeggen, het blijdschap overheerst. Hè? Dus, en dan ben je, 43 was het, dan ben je opa. Ze moet af en toe wat eerder uit school weg om een dochtertje op te halen, maar toch, ja, ze zit nu wel met ons in het 3e jaar, dus dat zegt natuurlijk wel hoe hard ze daarvoor moet werken allemaal. Dus dat vind ik heel knap. Maar we zijn heel trots op haar hoe ze het doet. Jazeker. En als er één moeder kunnen zijn, is mijn eigen dochter. Want zoals vroeger altijd al, dan was er 3 en dan nam ze alle kinderen uit de buurt, namen ze bij ons, naar ons huis en dan ging ze snoep uitdelen. En dan echt al op een hele, ja, ze was een beetje geboren als moeder. Daarom is ze nu ook lerares. Dat hebben we vroeger altijd al gezegd. Dat toen ze zo was, zei ik, die wordt lerares. Want die zat ook altijd anderen te verbeteren. Nee, dat moet je. Nou, eigenlijk wat Jullie ook al een beetje, dat mondige en geweldig. Goedemorgen. Goedemorgen. We zijn wakker. Ik ben wakker. En het is nu ongeveer 7:15. Dat is voor Charlize echt laat. Normaal wordt ze een uur of 7 wakker. We hebben goed geslapen, hè Charlize? Hebben we goed geslapen? Ja. Dan gaan we zo meteen aankleden. Ja, ik zal filmen. We gaan een broodje eten. Wil je cracker vandaag? Broodje. Een broodje. Ze is heel erg aardig en ik vind het wel leuk dat want wij hebben een meester in het echt eigenlijk, maar dan hebben we ook nog een stagiaire juf, dat vind ik wel leuk. Nou, ze is alleen streng op het moment als het echt moet. Juffen zijn meestal minder streng. Ik ben super trots. Ze kan heel goed redden zelf en wij zijn er voor haar en de deur staat hier open. En Ja, wat doen we nog meer eigenlijk? Ja, weet je, we zijn financieel steunen we haar wel. Ja, €5. Nou, Charlize is even lekker aan het spelen, dus kan ik mijn make-up even gaan doen. Save me. Ik besefte het nog niet helemaal. Ook nog niet toen ze was geboren. Toen had ik ook nog niet het idee van, ik ben nu tante. Ik ga wel eens met haar naar het park, naar de Witte Pauw. Daar wil ze altijd heen. En even naar de Hema, fris die drinken. Ja, zie, daar beginnen we alweer, hè? Als mijn zus ziek wordt of zo, heb ik ook wel eens een telefoontje gehad van, ja, ik ben ziek, dus als er wat gebeurt zou je willen komen. Ja, dan doe ik dat. Happiness is the truth, because I'm happy. Clap along if you know what
Vrijdagmiddag is hij vaak op de crash en dan ben ik vrij. Dus dan zorg ik dan altijd wel dat ik wat leuks ga doen met mijn vriendinnen. Ik ken Mel van Squallen, van de opleiding. En ik ken haar van het eerste jaar al eigenlijk, dus ik ken haar nu 3 jaar. Mel die is gewoon heel duidelijk in wat ze wil. En misschien ik wel omdat ze een bandje had, dat ze dus heel duidelijk prioriteiten stellen had van dit doe ik zo en net oors. Als het in een groep ontwerking is, dan is het wel van dit is heel duidelijk mijn mening. En ik vind het prettig dat je hem daarna luistert. Ik vind dat Mellerie het heel goed doet. En ik vind het heel knap dat ze het zo combineert met elkaar. En ze toont veel inzet, veel initiatief. En ze laat een positieve kant zien. Ja, komt goed hoor, mevrouw. Diva. Ja, je bent een diva. Ik wil sowieso juf worden. Dat is waar ik voor studeer. Dus die diploma wil ik wel halen. En dan wil ik ook aan het werk als juf. Wat ik ook nog graag zou willen doen is bijeenkomsten organiseren om jonge moeders onder de 24 te stimuleren om wel naar school te gaan. En je been uit, zeg maar. Welterusten, lekker slapen. Welterusten, lekker slapen. En tot morgen. Doeg. Doe ik het licht uit.